Nou, we zijn hier voor het Lit Up programma, wat onderdeel is van Meet Me at the Lighthouse. We hebben morgen een heel mooi programma met presentaties over hoe auteurs die een rol spelen kunnen in de boekpromotie. We are now on our way to Lauwersoog, to the ferry, and it's about 45 minutes. Our intention, our plan is enjoy the festival, enjoy the island, and enjoy Frisian language, culture, and literature from Frisia. I és un llibre que parla, jo crec que està molt arrelat o té molt sentit en el festival perquè és un viatge al voltant del món a través de la seva diversitat lingüística. Bueno, estic aquí perquè crec que és una iniciativa fantàstica. We hebben een presentatie over onze eigen binnenboekenambassadeur. We hebben het over zowel de Nederlandse als de Friese boekenweken. En zo binnen de verschillende auteurs. En ik de dichter des Vaderlands, Tjeerd Bruinja. Ik ben wel eens op een festival, dan binnen meerdere Nederlandse dichters. En als dan in het Fries kan dan is het wel een eerder wel een hier. Ja, zeker. Ja. En de dichter van Friesland, die andere dichter van Friesland, die de Fries. Ik ben eigenlijk van huis uit ben ik begonnen als muzikant. Dus voor mij is eigenlijk het optreden is niet belangrijk als het boek eigenlijk. En zo laten we hier zien onbuitenlandse gasten die uit Catalonië, Baskeland, Slovenië en Italië komen, hoe wij hier met boekpromotie aan de gang binnen. La veritat és que no conec molt i és una de les coses que segur que aquí fem, que és conèixer el món frisià. Bueno, m'encantaria, seria un dels millors regals que m'ha donat la vida si algú decidís publicar-me en frisian. I mean, Slovene is a minority language anyhow, because it's altogether 2 million people, but then it has over 50 dialects. Most of us just do formal Slovene because that's what everybody understands, and then, yeah. Dat we kennis delen, hè? Dus dat mensen in Baskeland denken, oh hey, dat is een interessant concept, misschien kennen we hier wel wat mee. Een boek kan opeens gaan lopen, kan als een lopend vuurtje door Frankfurt gaan. En daar heb jij dan een aandeel in, dat is ontzettend leuk en heel spannend. The importance of book promotion and the importance of book promotion also within the context of small languages, that will be today's topic. Ik denk dat een heel belangrijk onderdeel van kleine talen is dat in die talen kennis ligt, opgeslagen, kennis over cultuur, kennis over tradities. En die kennis die kan verloren raken als die talen verloren raken. Dus het is heel belangrijk dat die kleine talen ook worden onderhouden. Niet als museumstukken, maar dat ze ook voor gebruik worden doorgegeven aan nieuwe generaties sprekers en lezers. There's a certain human rights question there, that people should have the right to speak their own language and not have that threatened for efficiency's sake. Well, I'm Frisian. I have two boys. They don't speak Frisian and that hurts my heart. Dat zij daarna in onze netwerkbijeenkomst vertellen hoe zij de boekpromotie begelijks aanpakken. What is left in translators and within the translation process goes much deeper than just I need to transcribe a couple of words. Chinese speakers say it sounds like a celestial language. Celestial from the sky. Yeah. Ik ben heel blij dat we hier binnen en dat we hier met, ik wil haast 24, 30 buitenlandse gasten binnen en dat we die skiën eigenlijk zien leren kennen. En ze vinden het altijd geweldig. Beautiful, it's magnificent. En die gesprekken die moeten uiteindelijk te leren dat we verhalen en boeken met elkaar uitwisselen en dat we boeken van elkaar lezen en oerzetten. Ja, stel je iepen, ja, dan gaat dat vanzelf eigenlijk. To je moj materni jezik, tako da jaz ne želim in ne znam pisati na tak način, kot pišem v nobenem drugem jeziku. Het is net alleen dat de buitenlandse gasten hier komen, uiteraard komen wij weer bij festivals in Catalonië en Baskeland en Slovenië en Servië terug. Dus ja, het project rent ik nog een paar hier. In the world we have 24 million Dutch-speaking people. In this rather tiny country we have 1100 publishers. You make an effort to translate yourself, but it has a kind of gift, a kind of the prize you got today. So I don't know. Is it clear, the idea? Baskeland is qua verhouding qua aantal sprekers is maar wel vergelijkbaar, maar ze hebben veel meer autonomie. Isarrak, Isaki, Sarak, Isaki.
Dus er zit volle meer yield in en er wordt volle meer gepubliceerd en er ben ik volle meer schrijvers. Nou ja, Catalonië heeft meer dan 10 miljoen sprekers, dus dat is eigenlijk, het is een minderheidstaal in Spanje, maar eigenlijk is dat best wel een grote taal. Una llengua es dona per desapareguda quan mor el seu darrer parlant. Però a veure, té cap sentit que a una llengua li quedi. En Slovenië is net een hele grote taal, maar het is wel een steedstaal. Dus in die zin is het wel de norm in die regio. In hotel bi mnogo, hotel vročično, hotel vse tisto, kar bi zmogel prenesti, zmogel dati in razumeti. Pa se razume tudi zdaj. Dus ja, in die zin is het Fries gewoon wat oors als de orenpartners die ik mij doen. Maar het is alleen nog maar mooi, want wij hebben meer te leren dan. Dus voor ons is dat alleen nog maar gunstig.